Dit is de hoen. En dit binnen de skiep. Het binnen er nou nog 12, het wien er 20. Yes. Dit is het verhaal van de eigenaar. Kom maar. Dat is een skiep bij mij wij en in orde van het plak zet. Heel apart natuurlijk. Nou ja, goed. Vreemd verhaal, maar daar begon het mee. En een paar maanden later de eerste skiep. Nou, ik denk, wat apart. In de sleedjagen. Werk van de hoen. De buren vregen. Nee, uw zoon doet het net, dat ik net los was. Nou, apart. En nou ja, je mag het maar niet meer zo het is. Goed. En ik ben hier thuis aan het werken en in een daar zie ik de hond van de buren bij me in de schip. Helemaal springt over de hekken en alles heen. En ik naar de buren en ik zei van, nou je moet gewoon nooit los, maar nooit wel duidelijk. Dan weet ik eigenlijk hoe een schip daar ben. En enkele maanden lang hetzelfde verhaal. Politie erbij, gemeente. Nou, en die zei, nou hebben we een dossier, nou komt het klaar. Maar ja, per dagen alleen, hetzelfde laken en pak. Wegskiep fjord en bieten. En een heter daadje, de politie is erbij. 3 keer die dag bij me in het loon geweest. Ja, en ik denk, nou, ik ben er wel klaar mee. En ja, de buren beloven van alles. Hij zal net wel los, maar ja, het resultaat is wel, ik ben mijn schip kwijt en ik ga niks ontscheren verwording. De eigenaar van de hoen is Klaas Praamstra. Ik hei je ermee aan. Als er ontsnapt, dan is alles in reparoer en het hart slaat 200 en dan denk ik, oh god, als er maar net weer achter de schip on zit. En ja. En als we er dan showen, dan denk ik, oh god, het is wel bij te laat. Praamstra zei dat hij alles al dien had om het vat te komen. Maar ja, een hoen is een hoen. Ja, ik weet haast ook net wat we de verder ontwaan kennen. Ja, zeg maar. Vraag in deze kwestie is, waar moet je nou wat ontwaan? De politie? Nee, zei hij. De gemeente moet ingrijpen. Maar burgemeester Bilker zei dat de gemeente al ingrepen had. In maart had er een waskoging geweest. De hoen moet vasthouden worden. En als dat net bad, dan moet de politie ingrijpen. Dan moet de eigenaar van de schip nog wel onjeften doen. Anders kunnen wij net aan de gang. Want dan moet ik vragen aan de politie. Ik wil graag een advies hebben over die hoen. Is dat een kweerde hoen? Wat voor maatregelen treffen wij? En dat is dan het volk van de burgemeester om dan inderdaad op te treden. Maar zolang dat er net luidt, ken ik niks. Maar het mooiste is dat ze er onderling uitkomen. Het is een civiele zaak tussen 2 burgers. Dan kan ik zeggen, oh, we zullen dit, we zullen dat. Maar als het uiteindelijk net rent, ja, dan is dat de waai en dan moet de burgemeester ingrijpen. Maar dat wil Visser net, om de boel te komen. Maar ja, skiep inlitten, dat wil hij ook net. Een oplossing liet het nog net in zicht.